Welkom bij deze meditatie. Kom in een comfortabele houding zitten of liggen. En sluit langzaam je ogen. En neem een moment om aan te komen in de ruimte. En voel het contact van je zitbotjes met de grond onder je. Of als je ligt, de achterkant van je lichaam. En hoe je gedragen wordt door de aarde. Begin dan op te merken wat er allemaal aanwezig is in je lichaam. Wat voel je? Welke sensaties? Mag je langzaam je ademhaling wat meer verdiepen richting je buik. Adem diep in. Je buik wordt bol. En adem uit. Je buik vlakt weer af. En merk ook op wat er allemaal aanwezig is, welke gedachten. Alsof je van een afstandje kijkt naar je gedachten. Om ze te erkennen, maar ook weer los te laten. Deze meditatie is echt om weer terug te komen bij jezelf. Er te zijn voor jezelf. Wat is het dat jij nodig hebt van jezelf? En iedere keer als je aandacht weer wat afdwaalt, breng je aandacht terug naar je lichaam. Nu wil ik je een vraag stellen die je voor jezelf in je hoofd kunt beantwoorden.
soort visualisatie. En wanneer voel jij je het meest in je kracht en in flow? Kun je een situatie naar boven halen wanneer jij je veilig, gelukkig, vrij en levend hebt gevoeld? En waar ben je op dit moment? Met wie ben je? Waar mag jij de beste versie van jezelf zijn? En hoe ziet dat eruit? Hoe ziet het eruit als jij helemaal in flow bent? En merk ook op wat het doet met je gevoel op dit moment. Deze versie van jezelf, de vrije, gelukkige versie, die helemaal oké is in het moment en met wie ze is. Deze versie van jezelf kun je ook vandaag zijn. Het gevoel dat je voelt, kun je die meenemen in de rest van je dag? Breng je aandacht weer langzaam terug naar je ademhaling. Waar voel je je ademhaling op dit moment? Een ademhaling met liefde voor jezelf en voor je lichaam. Denk dan aan één ding waar je dankbaar voor bent, van jezelf. Het kan een eigenschap zijn of een uiterlijk kenmerk of een gevoel. Maakt eigenlijk niet uit. Bedenk één ding waar je dankbaar voor bent. En voel die dankbaarheid in je lichaam. De liefde voor jezelf. Adem diep in door je neus. Je buik wordt bol. En adem uit, je buik vlakt weer af. Adem in, je buik wordt bol. En adem uit, je buik vlakt weer af. Ik wil nog één affirmatie voorlezen. En laat de woorden rustig inzinken en doorwerken de rest van je dag. I see your wholeness. I know your value. I love you just the way you are. You are whole. You are valued. You are loved. I see your wholeness. I know your value. I love you just the way you are. Adem nog een keer diep in door je neus. En helemaal uit.
Dank jezelf voor deze meditatie. Dat je de tijd hebt vrijgemaakt voor jezelf. En ik wens je een hele mooie dag. Namaste.